We hebben gemerkt dat heel veel ziekenhuizen aandacht hebben voor het feit dat wij een rookvrij ziekenhuis en een rookvrij ziekenhuisterrein hebben. Dus het is goed dat het gebeurt. Over een tijdje is het heel normaal. Ja, wij vertellen gewoon hoe wij het oppakt hebben. Want ja, elke moet een beetje pionieren met dat rookvrije beleid. En ze nemen u een beetje als voorbeeld. Er wordt volle minder rookt. 100% hel je we net. Nog net spieter nog. Maar het is wel volle beter dan dat het in het verleden weer is. Er wordt heel weinig wordt gerookt op het terrein. Dus daar ben ik zelfs wel blij. Maar het kan nog beter, het mag nog beter. Maar we zijn goed onderwijs. En het is voor gewoon mensen is het wennen dat je net op het ziekenhuisterrein roken mag. Dus ja, u kunt terug spreken met mensen erop aan. En dan vreeg je van, weet je al wat op het ziekenhuisterrein net roken? Maar nee, dat wisten wij net. Nou ja, dat is dan zo. Maar over het algemeen is er wel begrip voor. En je moet ermee bezig blijven, want het gaat niet van het ene op het andere moment. Het kost tijd om dit soort dingen te gaan regelen en mensen te laten snappen dat een ziekenhuis rookvrij moet zijn. Wij willen terugzetten, een rookvrij bio. En als andere ziekenhuizen dat ook doen, dan wordt het over een periode gewoon in het hele land dat je net meer rookt op het terrein van een ziekenhuis.